Breda Nu. Je weet het meteen. De winkels van V&D zijn maandag en dinsdag gesloten. Ook de vestiging aan de Karrestraat is niet open voor haar klanten. De medewerkers zijn bezig om de voorraden te inventariseren. Op die manier moet de deal die de bewindsvoerders willen sluiten met Coolcat-eigenaar Kaan zo spoedig mogelijk gesloten worden. Klanten keken verbaasd op toen V&D dicht bleek te zijn. Wat vindt u ervan dat de V&D gesloten is? Ja, heel erg. Toch? Ja. Het is jammer, dat was zo'n grote winkel. En hier kan je alles vinden. V&D zelf maakt me niet zo heel veel uit, alleen Laplace wel. Kom je vaak bij de Laplace of bij de V&D? Ja, als ik naar de V&D ging, dan ging ik naar de Laplace. Dus ik denk 2 keer per maand, zoiets. Ja, wij kwamen vaak hier. Ja. En we wou net naar babykleren gaan kijken, weet je, kopen. Onze vriendin heeft een baby gekregen. Dus dan, maar ja, nou is het dicht. Gaan we ergens anders kijken. Ja. Ook de Laplace aan de Ginnekenstraat is vanaf heden gesloten. En hoop je dat het nog weer open gaat? Ik hoop dat ze Laplace gewoon apart openen in plaats van de V&D. Tenminste, ik hoorde dat er dan misschien overgekocht ging worden en dat soort chill zijn.